me ha, Sophie. How is perstu, doe je? Stel hem heen, mag bemoren, zich screen naar phone. Bij mij karige trein aan de berst. Sjen, voor we mij klaagke trein ille, en wist het alle jeder niet. En mijn dag is dag bij het jeder, kus bij mij het makelste station. Ze ballen op die aan de berst. Gaan jullie echt me gaan hoe het gelegen mag in er niet de treinen? Maar ik ben een keer ik had goed geen aan. Maar op je takel aan de berst. Pionist is school, troskiede van de jaren en je man eentje. Toen ga je. Had toen ik heel goed tokkelig, maar jij is dan, ja, zoals het je gast al. Nou, er waren een ramen niet aan de buiten, ze kallen niet gewachten in het bloedige waar voeder gaan allemaal lappen. Toen ga je. Ah. Gaan we je er weer raus kunnen skieden, voor we naartoe lakken te gollen te huren. Dus ik wil hoe ik hem heen onder. En nu is het jano in er niet. Hij is in de geeldag niet. Kan je zich? Sjen verder wil je niet. Zij kreuven aan de gewis. Zij, als hij vies kan jullie je aan de geil, het warrig de nersje. Sjen ik gaan hees. Sjouw ik gaan hoes. Sjen ik gaan hal. Dus sjouw ik gaan de was. Dan nou je voor. Stagen naar hurres. Hou niet het immer in er niet. Ptia vallen een geeldag. Cool lot. En me je taren leeg mijn vlaar. Ach, veel is misrikt me. Bij mij het geljaar reiken. Als er rote schaar, koers er nog niet. Koers lachen, kan dit al maar gaan. Houd dan het baten gaal wie gaal. Ga me ouwig. Dal hem is galm als een herg. Is je gereden wel nog eens? Ha, ik had dat dingen met gekomen. Veel meer vissen wie ik het manjolig. Schemes, shin ahel gaal. Agus kalm shin ahel gaal. Dal hem is galm. Berlem karosje chen kallen dem. Maar was terug zo lang. Heet me kallen. Agus naar gaan, ik in je wie is een hudders.